excuses. Goedenavond iedereen. Het is een beetje laat nu. Maar ik heb net iets gelezen op het internet over het heengaan van de heer Chandrika Pesan Santokhi. En natuurlijk als je bepaalde dingen leest op het internet, neef, welkom. En neef, a Fransman mino reageert op een mandatera, maar je zoekt aandacht op me. Maar je zoekt een draait op me, mino reageert op een mandatera. Maar dankjewel dat je dit me even. Beste mensen, ik heb net gelezen. Ik zal nu Nederlands taal praten, want dan kan ik me beter uitdrukken, omdat dit zijn geen gemakkelijke woorden die ik zal gebruiken. Ik denk dat ons rechtssysteem niet in staat is om onderzoek te doen naar iemand die gestorven is. En ik zal dat dan ook uitleggen. Ik ben eenmaal gesprekstofbaas. Ik leg jullie alles uit. Ik vertel jullie alles over van alles en nog wat. Het heengaan van de heer Santokhi. Meestal wat met betrekking tot het onderzoek om te gaan kijken hoe of wat is er gebeurd enzovoort. Dan pathologisch bekeken, dan moet het onderzoek die moet zich dan focussen op het moment en enkele uren daarvoor en een paar dagen daarvoor. Wat is er gebeurd? Waar ging Santokhi naartoe? Etcetera, etcetera, etcetera. En anatoom, patholoog, dus pathologisch onderzoek. Te weten, er zijn een aantal mooie woorden. Ik kom zo op jouw vraag. Apassi, ik kom zo op jouw vraag. Ik kom zo op jouw vraag, ja? Laat me even praten, anders dadelijk moet vergeten zo'n takitok. Ja, beste mensen. Het Openbaar Ministerie, Justitie, de PG, heeft opdracht gegeven om het lijk van Santokhi te onderzoeken. Maar allereerst, mijn neef stelt hier een vraag. Hij vraagt hier, onkel, maar was het gebruikelijk om een lijk te vervoeren met een ambulance? Nou, mijn antwoord daarop is, ik kan geen antwoord daarop geven, omdat wij weten niet of meneer al definitief heen ging toen zeg maar de ambulance daaraan kwam. Dat weten we niet. En wanneer zoiets plaatsvindt, als er nog geen sprake is van een definitieve vaststelling dat betrokkenen is heen gegaan, dan is het inderdaad een ambulance die de taken overneemt. En mocht het zo zijn dat betrokkenen is heen gegaan, bijvoorbeeld al een dag of 24 uur al of eerder, dan is er geen sprake van dat er een ambulance komt. Want dan staat het al vast. Maar zodra dat nog niet vaststaat, dan is het inderdaad de ambulance die komt. Omdat, waarom een ambulance? Als er sprake bestaat van enig vermoeden met betrekking tot de hartstilstand, hartkwaal, etcetera, etcetera, dan hebben men nog hoop om het hartslag te gaan pompen, elimineren, etcetera en zo, om betrokkenen nog te redden. Dus dan komt er geen lijkwagen enzovoort, dan komt er een ambulance, want er staat dan nog niet vast wat er dan precies gebeurd is en of betrokkenen al definitief heen is gegaan. Dus dan vandaar dat er niet altijd direct een lijkwagen komt. Meestal eerst een ambulance. En wanneer echt vaststaat, dan komt er een lijkwagen. Maar even over het volgende.
Het Openbaar Ministerie heeft onherroepelijk vastgesteld dat zij dat zij het onderzoek. Ja, precies. Oosterwolde, precies. Dus men zegt, Oosterwolde schrijft hier, men zegt zelf, hij is met spoed naar het ziekenhuis gebracht. Dus hij is met spoed, hij is met spoed naar het ziekenhuis gebracht. Dus dat betekent, als hij met spoed naar het ziekenhuis is gebracht, dan denk ik dat hij nog wel teken van leven gaf. Hij gaf nog wel teken van leven. Amano bedede ete. En daarbij het onderzoek. Ik heb een heleboel VAP'ers, een heleboel rommel zien schrijven. Weet je, kijk, deze mannen, ze spelen superieur, ze spelen perfectionisten, ze spelen professor, etc. Maar ik heb hun een heleboel rommel zien schrijven hier omtrent. En daarom ga ik jullie precies uitleggen hoe het allemaal werkt, beste mensen. Want de VAP'ers, hoe ze gereageerd hebben en wat ze allemaal geschreven hebben. Deze mensen, ze denken dat ze alles beter weten dan iedereen en dat zij de slimste zijn dan iedereen. Rommel. Want wat ze geschreven hebben allemaal, het slaat nergens op. Echt grote larikoek. Echt kolder wat ze geschreven hebben. Ik zal jullie uitleggen hoe het allemaal precies werkt, beste mensen. Ik heb op school gezeten in Nederland, klinische psychologie gestudeerd in Nederland. Dus ik kreeg ook een beetje pathologische onderzoek, etc. Anatoom, patholoog. Ik heb er een beetje verstand van. En dus VAP'ers, komen jullie even een beetje les nemen, hoor. En ophouden met jullie perfectionist gedrag en superieur gedrag. Want jullie weten niets. Jullie weten niets. Idris Naipaul, Ramsharam, Sahadio Lal, Pets. Een heleboel rommel schrijven jullie. Jullie weten niets. Ik ga jullie uitleggen hoe het werkt. Ik ga jullie uitleggen hoe het allemaal werkt. Beste mensen, het Openbaar Ministerie heeft gezegd, het Openbaar Ministerie heeft gezegd dat zij het lijk van Chan gaan onderzoeken. En dan, wat betekent dat? Wat gaan ze allemaal doen? Nou, dan gaan we even praten over de pathologie. Pathologie, wanneer je psychologie studeert, dan krijg je ook pathologie. Anatoom, patholoog, pathologie. En wanneer iemand is gestorven, VAP's komen jullie les nemen hier. We lul next uno sabi. Idris Naipaul, koteke les. Deo Sharman, you bigi dat no sabi. Next, walo maso escrivi. Idris Naipaul koteke les. Sahadio Lal koteke les. Pets koteke les. Ramsharam koteke les. Ja. Kom luisteren. Zomaar spelen jullie superieur en perfectionisten. Jullie weten niets. Beste mensen, wanneer wij praten over een pathologisch onderzoek. Wat betekent pathologisch? Wat betekent dat, pathologisch? De klinische psychologie heeft ook een afdeling over pathologisch. Patholoog, anatoom, patholoog. De klinische psychologie heeft ook een afdeling daarvan. En wanneer er sprake is van iemand die is heen gegaan, dan praten wij, wanneer wij zeggen dat er een onderzoek gaat plaatsvinden, dan is het geen Yoshi gedoe. Het is niet iets voor de politie en rechercheurs en inspecteurs, want die weten helemaal niets van dit soort materie. Eigenlijk moeten ze mensen uit Nederland halen of Amerika, als ze het goed willen doen. Reden waarom? Omdat het onderzoek gaat ook gepaard met het afnemen van DNA.
Dus DNA-sporen en zo. DNA-sporen in het lichaam, inwendig. DNA-sporen uitwendig. Dat moet allemaal onderzocht worden en dat moet allemaal gediagnosticeerd worden. Dat moet allemaal geclassificeerd worden. Dat moet allemaal geanalyseerd worden, beste mensen. En dan praten wij over wanneer er sprake is van iemand die is heen gegaan en een onderzoek gaat plaatsvinden, dan praten wij over obductie. Het heet obductie. Obductie of sectie of dus autopsie of lijkschouwing. Dus lijkschouwing, obductie, sectie of autopsie. Dat zijn de termen, dat zijn de namen. Dat zijn de jargonnamen, academisch termen van zo'n onderzoek, van zoiets. Dus wat de VAP'ers schrijven, kolder schrijven ze. Ze weten niets. Kolder schrijven ze. Wat het Openbaar Ministerie wil gaan doen, nogmaals, het heet obductie, sectie, autopsie, ofwel lijkschouwing. Dat zijn de namen. Ik heb niemand iets over dit soort termen horen zeggen. Nergens hebben ze over dit soort termen gesproken of iets geschreven. Een heleboel andere onzin schrijven ze. Dus de perfectionisten van de VAP en de professor en de perfectionisten en de superieuren van de VAP. Een heleboel rommel schrijven ze. VAP'ers, komen jullie luisteren. Het gaat over obductie, sectie, autopsie. Dus autopsie, ofwel lijkschouwing. Dat zijn de termen. En wat heeft de wetgever bepaald met betrekking tot een lijkschouwing onderzoek, ofwel obductieonderzoek, ofwel sectieonderzoek, ofwel autopsieonderzoek? De wet heeft bepaald dat het maximaal. Ik heb dit soort dingen heb ik in Nederland gehad op de universiteit in Nederland. Daarom weet ik dit alles. Toen ik vroeger ging praten over prefrontale cortex, over hippocampus. Omes ma be lafu. Omen groeman, omes ma be lafu dat de woord dat nee bestaat. Dat zeiden ze. Hè. Ze zeiden, de woord dat nee bestaat. Ben niet meer aan dat etakwasan zomaar. De woord dat nee bestaat. Later den go zoeken. Den zie dat, werkelijk. De woord bestaat. Ben niet meer aan de ability. En nu leer ik hun weer een aantal nieuwe dingen. Het onderzoek die het Openbaar Ministerie wil doen, heet obductie, sectie, autopsie of lijkschouwing. En een lijkschouwing duurt maximaal moet ik zeggen. Een lijkschouwing onderzoek duurt maximaal ongeveer 3 uur, 4 uurtjes. Het duurt niet de hele dag. En de anatoompatholoog die het onderzoek gaat doen, die moet het keurig doen dat wanneer hij klaar is en men komen kijken, moeten ze helemaal niet herkennen dat er een autopsie heeft plaatsgevonden. Dat betekent dat het heel netjes moet gebeuren, heel keurig. Indien de autopsie, zeg maar, indien het lijkschouwingsonderzoek gepaard gaat met een heleboel operaties, want dat moet ook gebeuren. Ze moeten dat ook doen, buik opensnijden, hoofd opensnijden. Ze hebben diverse soorten materialen, zoals een soort elektrische zaag, etc. Hebben dus die anatoompatholoog om lijk, etc. Open te zagen, open te snijden, etc. Maar wanneer ze klaar zijn, naaien ze alles weer netjes dicht. Je gaat niet kunnen zien dat ze alles hadden opengemaakt. Dat is dus een obductie, sectie, autopsie, lijkschouwing, beste mensen. En wat het Openbaar Ministerie nu heeft gezegd, dat zij gaan het onderzoek doen en zij gaan
alles controleren, dan denk ik dat zij wel het buitenland nodig heeft, of nodig hebben. Want hier in Suriname hebben wij niemand hier die verstand heeft of hebben van dit soort zaken. Dus VAP'ers, superieurs van VAP en een heleboel perfectionisten en professoren zoals Idris Naipa, Ram Sharan en een heleboel andere schrijven in Waterkant en in GFC schrijven ze zoveel, maar ik heb niks interessant gelezen over wat ze schrijven. Want in deze gaat het over obductie, sectie, autopsie en lijkschouwing. Zo heet het onderzoek. Niet anders. Dus bla bla bla, een heleboel bla bla bla, plei koningman, plei professor, plei perfectionist, man, noti de man is no sabi. De man is na zo. Bijna alla de man is na zo. Alla de man, Idris Naipa, alla de man is alla de man. Boevoer voor de VAP, maar alla de man na bij de man bij papieren. Alla de VAP man is na bij de man bij papieren. Want te de man die zit taki auto here, dat wan bumbu Nederlands de man, die is no man taki auto. Dat soort man go na scoro, etak en een professor, die is dat de man no man tak niet eens wan bumbu Nederlands. Je ori tak en een professor. Ori no man tak niet eens wan bumbu Nederlands. Assis se play wan bidi koni, maar Assis no man tak niet eens wan bumbu Nederlands. De man die bijna alla de man die is na bij de man die is bij papieren, bijna alla de man. Beste mensen, even, het is al heel laat, het is 12 uur, het is bijna 1 uur in de nacht. Maar ik probeer het, ja, ik probeer het even uit te leggen aan jullie over wat er gaat gebeuren. Dus het Openbaar Ministerie gaat autopsie doen, sectie doen, autopsie en lijkschouwing op het lijk van Santoki. En dat gaat dus gepaard met het onderzoek. Wat is er gebeurd op het moment? En wat is er gebeurd? Wat is er gebeurd voor het moment? Een paar uren daarvoor. Een paar dagen daarvoor. En meest essentiële is wat ze gaan onderzoeken. Is om te kijken per DNA-onderzoek. Om te kijken wat voor soort substantiële. Ze moeten dus gaan kijken of er wel sprake van een substantie. Jullie weten wel wat een substantie betekent. Dus ze moeten gaan onderzoeken of er een substantie achterhaald kan worden middels DNA-onderzoek. Dus zeg maar die naar voren moeten brengen of er wel sprake is van enig verboden stof in het lichaam aangetroffen en zo. Dus dat kan, daarom moet het gediagnosticeerd worden, geanalyseerd worden en geclassificeerd worden. En dat betekent dat indien er bepaalde stoffen zijn aangetroffen welke oneigenlijk zijn, dan moet dus alles gediagnosticeerd worden, geanalyseerd worden en geclassificeerd worden. En dan wordt er een rapport gemaakt later. Dus over zo'n onderzoek mag ongeveer 3 uurtjes worden. 3 uurtjes duren, 3 uurtjes, 4 uurtjes. Mag zo'n onderzoek duren. En zo'n onderzoek meestal vindt plaats 's morgens tot een bepaalde tijdstip. En daarna wordt het lijk zeg maar geopenbaard, dus vrijgegeven weer. En wanneer het dus vrij wordt gegeven, dan wordt het dus in orde gemaakt, mooi gemaakt, et cetera. Voor het uitvaren. Om dus te gaan cremeren of begraven, et cetera, et cetera. Zo werkt het. Dat is de procedure. VHP'ers, zo werkt het en niet anders. Beste mensen, fijne avond. Ik heb hun weer een beetje les gegeven. Ik heb hun weer een beetje uitgelegd hoe het allemaal werkt. Dus we zie, temi etaki desani ano zomaar me bla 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 bla. Amandi si misabi bumfuru sani. Temi etaki desani ano zomaar me bla bla bla. En a Frans man sa itako mensanye se negim da pe taki mino pika mandati. Amawani taki komiti mi damim taki gomicheng dao. Taki komiti mi damim taki gomicheng no. Meka mango state takanga pinas.
awan voor de man die naar Solan dape, want na man dat je straight takitok. Meka man go straight. Apasi, taiga Fransman dape sa itaki o mesa nese nekotak mina go straight takanga man. Meka man go straight takanga pinas. Want anga pinas abe abuan san wan hipiste ne be straight taki. Ama itaki go pinas itaki go. Ama itaki go pinas no mia janga de model dat nee. Amana mi brada era Fransman dape na mi brada isabe mi loba mali bisma vasi ma mino janga de san dati straight taki go ataki kong dami o taki go ataki kon no mino janga de model dat nee. Oké mensen, fijne avond. Ozibi city apasi aneefje. ICVE, familie legde man desan uit. Vanwege de man les over van desan je oko. Dus te met taki desan ano bla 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 me bla bla bla. Iedereen bedankt en een fijne avond. Het is al laat. Het is nu 1 uur in de ochtend. Dus het is al laat. En toch 88 sma bekoluku alive disi even. Dat is een mooi aantal, want al laat ik na bijna wat euro de no ka. Laatst die bego live had 1000 sma beluku alive. Wanneer was het gisteren nog? SD? Of ik weet niet, volgens mij SD. 1000 sma. Oké mensen, bedankt. Usibi City. Ciao.